Ik ben denk ik best wel een sociaal dier. En kan veel dingen onthouden. En in spelletjes ben ik behoorlijk goed. Morgennoten. Vorige week wou ik een video nog maken over wat theorieën. Maar mijn laptop zat een beetje vaag toen, dus dat was een beetje kut. Toen vond ik een theorie op Twitter. En even later kwam ik achter dat een maat van mij die ook had gevonden. En dat er al een video van had gemaakt. Dus ik wil even verwijzen naar het kanaal van Kreno. Kijk daar even de video over de theorie. Het gaat over Sarah, over de muurschildering weer. En over het album wat ernaast stond. Double Checking Woman, dat Sarah als double checked. Toen wou ik ook afgelopen week eigenlijk nog een video maken voor de aflevering 5. Maar nou ja, weet je, ik en Kreno zaten op zich wel op één lijn. Dus ik wil ook verwijzen naar die video van Kreno. Kijk die even met zijn theorie erover. Ik denk eigenlijk daar wel vrijwel hetzelfde over. En dan gaan we verder kijken. Oké, dus ik heb nou eigenlijk een video waarbij ik eigenlijk even terug ga kijken naar wat biechten van Sarah. Nou ja, weet je, ik zit nou heel erg in de Sarah-tunnel, maar dat maakt me niet uit. En ik kom morgen sowieso even met een video met alle biechten die ik er even uit heb kunnen plukken uit de aflevering die ik zo snel mogelijk kon vinden. Die zet ik allemaal achter elkaar. Maar ik wil even mijn top 3 biechten pakken van Sarah. En dan heb ik dus hier de eerste biecht uit aflevering 1. Ik ben Sarah Gronis, ik ben actrice. En ik heb gespeeld in de film Bloedlink en de serie Meiden van Herengracht. Ik ben iemand die echt voor detail gaat. Dus ik kijk juist hoe mensen zich gedragen buiten de opdrachten om en in de opdrachten. Als ik daar een verschil in zie, dan schrijf ik op. En ook ga ik het helemaal gooien op het sociale. Want ja, vrienden moet je wel gaan worden met elkaar. Ja, ik vind het dus heel vrij verdacht dat zij even heel goed benadrukt dat het goed is om vrienden te zijn met de mol. Daarnaast vond ik dit eigenlijk, ja, deze biecht viel me eigenlijk al meteen op. Deze had ik eigenlijk nog niet benoemd, ik weet niet waarom. Maar ik vond waarom daarom ook nou even graag terugbrengen. Tweede biecht. We hadden heel veel geld kunnen verdienen met deze opdracht. We hebben maar €300 verdiend. Persoonlijk ben ik daar best wel blij mee. Het is maar €300, ik weet het. Maar ja. Je kan ook denken, het is wel €300 en niet nul. Deze biecht vond ik wel opvallend. En oké, misschien bij het laatste stuk van die biecht kan je denken van ja, maar het zal wel meevallen. Maar ze benadrukt wel op het begin wat ze wel hadden kunnen verdienen en wat ze niet hadden kunnen verdienen. Wat ik wel vrij molachtig vond. En dan bij me de derde biecht die ik eruit vond springen. Maar ja, ik weet eigenlijk niet zo heel goed of penningmeester heel erg iets voor mij is. Maar ik doe natuurlijk nu alsof ik de allerbeste penningmeester ben. En dat mensen me gewoon helemaal vertrouwen. Ze benadrukt natuurlijk heel goed dat het niet verstandig is om haar te benoemen tot penningmeester. Dat vond ik dus ook vrij opvallend. Dus ik wou deze drie in ieder geval even benoemen. Omdat voor mijn idee komt Sarah hier wel naar voren als mol. Kijk, naast deze top 3 heb ik nog even een biecht uit de laatste aflevering die ik ook vrij interessant vond. Er kan natuurlijk van alles gebeurd zijn hier. Of de mol heeft zich gedijst gehouden en vooral heel erg genoten van het abzeilen. Of er is daadwerkelijk gemold. En ik moet zeggen dat ik dan het verhaal van Jamie een beetje vreemd vond. Want hij wist zeker, ja, de code van Niels die zit in 5, ik weet het zeker. Terwijl Rick Paul zei, de code van Niels zit niet in 5. En ze zeiden allebei totaal iets anders. Maar ja, wie spreekt de waarheid? Laat me even weten wat jullie denken van dit idee. En ja, dan is er één ding heel duidelijk. Ik zit nou op Sarah. Ja, ik kan er niet meer van maken. Vergeet niet te subscriben en te liken en tot de volgende keer.